Ja, Miep, dat zien we meteen nog eens in Hollywood, hè? Had ze dat nog eens gedaan? Maar kijk toch. Goed, ja, wat gebeurt Allee, er? Harry, hou dich te muilen. Oh, hoor Dat is jij. niet te vloeken voor de kinderbiezen. Dat hebben ze toch al 100 keer Toen is gedaan? dat even een taak geworden. Wat? Oeh. Ach, Susan. Ja, maar. Oh. Susan. Ah, Susan. Goed, ja. Ja, dat is lekker. Beetje pijn gedaan. Dat is een holiday. Maar joh. Oh. Ja. Oh, Oh, de auto heeft oh, gewonnen. wat, ze moet een politie daar. Ja, maar, zusje, dat is eigenlijk een bekel weer. En dat goed mee, hè?